Goeie. We hebben jongen dwaande. We zijn bezig met een tafelbladmaatje van Iekenhout. Dus daar ben ik mooi dwaande. En je bent hier mooi zien draaien of? Nee, ik ben hier met mijn vrouw, we hebben deze joert net. En Jaap is gepensioneerde medearbeider. Maar je bent hier nog altijd, Jaap? Ja, zeker. Ja. Er is niet een betere plek als hier. Nee, waarom is dit zo'n goed plak? Nou, je ontmoet mensen en we kunnen het heel goed met elkaar vinden. En mooi waar ik zei ze dat wat je hem doggen, dat nog een ambacht is. Ja, dat mag je wel zeggen, maar het zit natuurlijk, ik wil een beetje moderne dingen bij. Het lijkt het net zo, maar sommige dingen ben wel modern. Sommige dingetjes, maar verder zijn we nog echt van de oude stempel. Nou, we maken dus degelijke spullen. Ja, wat vind je er al eens van dat er heel iets meer geworden is wat toch wel nog een paar hier eigenlijk weer kapot gaat? Ik vind er helemaal niks aan. Ik vind er echt helemaal niks aan. En dan vind ik het helemaal mooi, want je personeel gaat ik nog eens extra Ja, lang nog nog. hartstikke duurzaam. We zijn hartstikke duurzaam. Ja, zo doen we dat, ja. Ja. Daarom.